op een mevrouw af en die heeft een enorme partij holt voor de deur. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou. Mevrouw, Ja, u heeft een enorme partij hout voor de deur. dat klopt. Heeft u dan ook een enorme kachel? Nee, de kachel is maar heel klein. Hoi, Hoi, Shawnee. Shawnee. Shawnee, ja. S-H-A-W-N. Nee, U-N-I. Oké. Oh, oké. Ja, Ja, die naam hebben jouw ouders bedacht. dat klopt. Dat klopt. Moet Ik je... weet niet of u vroeger naar Baywatch heeft gekeken, maar er was een actrice en die heette zo. En hun vonden het zo'n mooie naam, dat ze mij daarna vernoemd hebben. Oké. En als je een jongetje was geweest, Dan heet ik Mike. Dus ik ben blij dat ik dat niet ben. zat hij ook in Baywatch? Nee, niet dat ik weet ik niet. Geen Oké. idee. Goh, Johnny, Ja, je moet het wel vaak uitleggen, denk ik, hè? heel vaak. Ja. Het wordt ook altijd heel vaak verkeerd gezegd, maar ja goed. En geschreven. Ja, ja. Ik zag jullie... Ah, daar komt hij. Ja. Moet ik lachen? Nee, we are nice. Wat is? Ja, be nice or go away Ja, staat ik er. hoop dat jullie in de nice zijn. Hè? Ja, En, wij proberen heel nice te zijn. blokken genoeg voor te gooien. Hè? Hier hoor je even. Goedemorgen, even een handje. Ik kan plakken. Bas, Paul. Paul. Oh, daar kun je niet veel aan verkeer doen, hè? Shawnee kun je heel veel aan verkeer doen. Kun je nog heel veel uitspreken. Ja, goed. Ja. Maar Paul is... ja. Maar ik hoorde net van Shawnee dat het kacheltje maar heel klein is. Ja, het is 10 bij 10, hè, dus het is allemaal kleinkloven nog. Hè, dus. Oh my god. Nee, het is Ja, inderdaad... ga lekker door, hè? Ga even door, ja. het is geen grote kachel, dus, maar hij doet het. Het spaart. En nou is het tegenwoordig best wel een dingetje om A, aan hout te komen en B, voor een redelijke prijs. Hebben jullie een adresje? Ik heb een adresje. Ja? Ja. Nee, goed, ik heb een adres inderdaad. Goed, ik weet niet of ik het ook mag zeggen überhaupt. En Dan zeg ik het niet, maar... het is een stukje uit de buurt, hij komt brengen. Alleen maar volle vrachten. En het is 8 kuub. Ja, 8 kuub. Het wordt in de bak gegooid, dus het is niet gestapeld. Dus het is eigenlijk geen 8 kuub, maar misschien 3/4 kuubje Ja. per bak. Maar goed, maakt niks uit, ik heb een leuke prijs. En dat is het belangrijkste. Hè. Kom je hier de winter mee door? Ik kom hier de winter mee door. Oké. 7 kuub. Ik heb nog een kuubje achterom liggen van vorige winter. Dus ik kom ermee door. Dus, maar goed, ik moet zeggen, je houdt wat over, want de winters zijn niet meer streng. Hè. Nee. Zijn niet meer streng. Dus, ja. Maar goed, je zult toch moeten stoken. Hè. Maar is het een bewuste keuze geweest Is een om bewuste op keuze. hout te... Ja, omdat gas gewoon hartstikke duur is. Dus, en zodoende zijn we al, volgens mij stook ik al 10 jaar op hout. En dat bevalt nog steeds goed. Dat is lekker. Dat is lekker. Maar kun je daar het hele huis mee voor aan? Onder wel. Boven de warmte laten stijgen natuurlijk, maar het wordt niet warm. Maar het kan wel. Dus. En hoe krijg je het douchewater warm? Dan gaan we met gas. Dus daar is altijd nog wel een gaas aan. Ik heb gas, ik heb ook koken nog op gas. Dat vindt de vrouw het schoonste, het gemakkelijkst. Dus, maar ja, het is inderdaad, ja goed, de motsgas hebben ze nog nodig in Nederland. Of de warmtepomp. Ja, maar dat is... ja. Ja, en het schijnt dat ze voor onderhoud en een warmtepomp nemeskens vinden. Loos ik Durf ik niet te zeggen, ja, ik heb geen... Ik verdiep me toch niet in, omdat het gewoon ja, belachelijk duur is. Ja. En goed, dat is in Nederland is alles belachelijk duur. Be nice or go away. Vul maar joh. En even, hoe heb je elkaar leren kennen? Die en Shawnee? Dat is mijn dochter. Is die dochter? Mijn oudste dochter is dat. Ja, kijk, ik ga zijn bril op, hè. Ja. Ik kan dich moeilijk peilen, nou. Kent ze me moeilijk bij? Ja. Oh, dat is zo, is geduisterd nog. Ja, de beste... Nee, maar dit is de oudste dochter, hè. de oudste. Ja, ja. En die helpt pap mij met... Die helpt een moment. Een moment. En of dat nou met houden is, of met klussen binnen, of niet klussen. Ja. Dus. Pap is trots op die. Ja, dat is fijn. En dat is toch altijd mij helpt. Ja. Wat moet dat moeten? Ja, wat dat moet. Kijk, die kreeg ze ook warm. Dus, ja.
kiezen 2 keer warm, hè. Hey, en waar is de rest van het gezin? De vrouw is achter aan het stapelen, die zal op dit naar vuren komen, want die is volgens mij de schuw, of de schuw. Nee, goed. Ja, goed, en het andere de dochter, ja, die woont niet meer thuis, dus die woont op zichzelf. Oké. Ja, goed, en ja, hoef ik niet te komen halen. Nou, als ze een goede knecht is. Nee, we zitten met 3 maanden, dat is normaal doen we het wel met z'n tweetjes, maar nu zitten we met 3, dus ja. Hè? Dus even wachten, schat. Volgens mij, Max gaat Harry. Kan ze knippen, hoor. Nee, we knippen nooit. Nee? Nee, Oh. omdat we willen hier eerlijke televisie maken. En daarom knippen we niet. Oh, heerlijk. Goed, Limburg. Alweer een fan. Ja, het is L1. Kijk. En het programma Het Onderweg. Dat zoek ik juist, ja. Ja, inderdaad, en, ja. ja, ik zoek Ja. dat zoals gezien Ja, had. ik hoor al huiverigheid. Denk, En toen ging er geen lampje branden, denk ik dan. Nee. nee. Dus ik ga televisie Ik kijken. kijk eigenlijk... Nee, geen televisie. Oké. Nee, ja, er zitten niet veel dingen erop wat... Ja, interessante kookprogramma's en praatprogramma's. En ik kies er heel veel sport wat... Ja, Nee, en de biele spelletjesprogramma's en zo. Ja. Was steeds dezelfde bekende Nederlanders tegenkomt. ja, goed, of ik kijk eigenlijk geen of weinig televisie. Ja. Dus- Denk ze dat ze naar de aflevering van dit programma gaan kijken waar ze zelf in zit? Ik denk het wel eens kijken Ja? wie gek ik overkom. Puur doorvuren, kijken wie wat ik voor stomme dan verkoop natuurlijk. Hè. Zo wordt het wel van het werk af, zo, hè? Ja, dat is... Wat ik al eens. Johnny, het is weekend. Ja, dat klopt. Hey, maar even terug te komen op die dochter. Ja. Zij zei, mijn elders hebben mij zo genoemd, Ja. omdat er in Baywatch een dame zat die ook Johnny Ja. hoort. Erika Ellenak Oké. is de echte naam van de actrice. Was dat zo'n blonde? Zo'n slanke? Was Het was niet die, Nee, het was niet die Pamela andere. Anderson. Nee, hè? niet waar die video van is. Nee, inderdaad, klopt. Nee, Ellenak, ja goed, dat wordt de naam Shawnee. Goed, Maar en- Pamela Anderson heeft ook een kindje gekregen. Weet je wie ze tegen niet hebben? Nee, Een siliconenkit. ik kies ja, dat is zo. Maar je stond Maar daarop. ik onderbrook dich. Waarom Johnny? Ja goed, dat wordt een Engelse benaming. In onze tijd moeten de kinderen toen veel... Kijk, tegenwoordig is het weer allemaal Nederlands benaming. Heel mooi zelfs. Maar toen dat tijd wordt allemaal ja, Engelse benamingen. Ja. En ja, we worden een apart naampje. En dan houdt ze dat gezien natuurlijk. En ja goed, er is een verdomme gekomen op Shawnee. Dus ja, en Nooit gedacht van, wat doen we dit kind aan? Want die moet de rest Nee. van haar leven, moet hij dat blijven goed. spelen. En hun wel, maar ik niet. Hè. Nee, maar het is inderdaad, hier vaak is het Shawnee, Johnny, ja, lijkt er waar ze vandaan komen, de lui. Ja. Anders kunnen ze het niet goed spreken, Ja. maar goed. Maar het is Shawnee gewoon. maar dat is Johnny. Ja, het is Shawnee. Hey, je hebt een gezamenlijke liefhebberij. Tatoeages. Dat was het, klopt. Ja? Ja. Ja. Laat even kijken. Want ik neem aan dat ze dat... Oh, kijk, daar staat ze. Kijk, Ja. daar staat het kink. En daar staat die andere dochter ook. Oh, Dus. ook een aparte naam. Ja, gewoon Sylvana, hè, maar dan ja, goed, met Griekse ei. Ja, goed, ik ken ze met I ken ze het van alles schrijven. Hè. Let them have a happy and good life. Oh, en Dus. wat nog meer? En dan hebben we nog een spinnenwebje, Ja, en- een bosje rozen. Altijd handig als ze het weer vergeten. Als ze Best voor het de kan ze vrouw. dan de vrouw geven. Ja, ja. Hè, dus, ja. En dan where hebben ze- life dat- dat- begins dat is- ja. and love never ends. Ja, dat is van de ma. Maar ja, ze is er helaas niet meer. Dus, maar dat is van de man. Oh. Dus had ze ook zelf geschreven. Ja goed, en had de weerder had het dan overgenomen. En het, Ja, dat het is het zakhorloge. klokje. Dat is waar ik geboren ben. De datum is alleen maar, de man moest het niet meer. Oh, Ja goed, de man daarom was- zitten er geen wiezers op. Juist. Oh, wat goed. Kijk, ja, omdat ja, goed, de man wordt al oud, 92. Ja. Van tevoren nooit gevraagd. En dan geeft ze vragen en dan, ja, de gewoon dementeren. Dus ja, zo was het gewoon niet meer. Oh. Ja goed, en, ja, geen was het meer. Goed, dat ook niet meer, dat is ook niet meer. Dus ja. Maar dat is wel, ik vind dat wel ruig, dat ze door die draai er aangegeven is. Ja. Door die, Ja, geen tijd, hè. Dat is tijdloos. We zijn tijdloos. Dat is ook zeer belangrijk, hè, Gaaf. tijd. Ja. Johnny, Ja. wat is, want ik heb het net met die pap over tatoeages. Wat is
Wat is die favoriet? Ik heb een konijntje op mijn bel. Oh. Maar Ja. meestal geet hij maar in zijn holletje. Nou weet ik, Normaal kan het. dat heeft ze volgens mij Dukker verteld, of niet? Ja. Normaal kan het. Vertelt ze dat alleen voor de grap of zit er echt een konijntje? Nou, als je het wil zien, dan dat kan hè. Oh ja? Maar ik denk net dat ze hem ziet. Oh my god. Nee, en we zien trouwens een keurige omroep. Dus er kijken ook kinderen nog, hè. Maar nou, ik snap wel waar ze de humor vanaf heeft. Ja, ja. Ja, humor moet ze hebben in het leven, hè. Dus, Ja, leuk.